Welkom bij Kikker TV, met weer een nieuwe kikkerstelling. We betalen nu wel met contant geld en met de bankpas. Maar wat als we konden betalen met onze hand? Ik vind het niet zo'n goed idee, want ik denk dat er vaak problemen gaan komen met bijvoorbeeld dat verkeerd gescand wordt of zo. Dus ja, ik denk dat het niet zo'n goed idee is. Ik weet niet, daar moet ik eens over denken. Dus, het zou kunnen, maar het lijkt me toch raar. Iedereen heeft andere lijnen, ik veronderstel dat het daarop werkt. Dat is eigenlijk als een duimafdruk of een oog-iris-scan. Ja, het kan. De vraag is wat gebeurt er met informatie die erop komt natuurlijk. Hè. Dat is altijd de vraag over de privacy. Heeft het daar invloed op, ja of nee? Nou, ik moet zeggen dat het voor mij eigenlijk niet nodig is. Al die technische snufjes, gewoon de ouderwetse methode om te betalen, vind ik wat mij betreft prima. Oké, en waarom vindt u dat fijner of prima? Nou, je ziet af en toe wel eens die series en dan zie je dat mensen met hun... het wordt allemaal zo... Ja, het is dan wel persoonlijk omdat jouw handpalm moest zijn, maar... Ja, dan zie je af en toe dat in die horrorseries dat er mensen hun ogen uitgesneden worden of zo om dan te betalen. En denk van straks dan gaan ze met jouw hand betalen. En dan, nee, ik vind voor mij hoeft het niet. Gewoon lekker normaal, de oude vertrouwde methode. Dan komt er een apparaat dat alles herkent van de handpalm. Ja, wat gebeurt daarmee? Hè? Ja, maar dat is even onderzocht worden. Het kan simpel zijn, een gemakkelijk handdruk. Hup. Natuurlijk, je kunt gemakkelijk een gipsafdruk maken van iemand en dan kan je gewoon een rubber handschoentje maken. Tjak! Dan betaal je met iemand anders zijn hand. Ja, denk ik. Op zich wel veiliger dan met contant geld of met een bankpas. Maar het is denk ik gewoon een kwestie van tijd voordat er iemand weer iets op vindt om dat te omzeilen. Ja, ik weet niet. En dan heb je de keuze niet meer. Ja. Hoe je betaalt. Je moet de keuze blijven hebben, verstandig. Ja, Ja. voilà. Je moet de keuze blijven hebben tussen hand, Cash. oog, whatever, of cash of kaart. Die keuze moet je blijven hebben. Maar ik vrees dat die keuze niet lang meer zal duren. Volgens dat we al gehoord hebben zal het klein geld toch wegvallen en geld gewoon ook wegvallen. Dus dan zal het dan enkel de palm worden of de ogen of weet ik wat. En dan ja, daar staan dan de gangsters weer klaar om iets uit te vinden om andere mensen geld afhandig te maken. Hè. Maar ja, dat zijn toen de belastingen ook. Hè. Dus, Nou, ik vind het een stuk handig met je hand, want die kan je nooit kwijtraken. En niemand kan het stelen. Het is je eigen, dus niemand kan het van jou afpakken. En als je geen helpt, dan kan je het niet gebruiken. Maar als je het wel hebt, is het wel een stuk handiger. Want je hand kun je nooit vergeten, je pas wel. een hand is al gevoelig, hè, zo van, ja, dat is al persoonlijk, vind ik zo. Een kaart is een kaart, dat kan, ja, mijn hand is van jezelf. En dan komen ze dichtbij, denk ik. Dat zit in de persoonlijke sfeer van iemand al, dat komt al dichtbij. Hè. Het kan gevoelig zijn. Dit was weer de kikkerstelling. Mensen vonden het niet zo veilig, maar het was natuurlijk wel handig. Tot de volgende keer. Ik vind het geen leuk idee. Nee? Nee.